Nou, welkom hier in mijn keuken, restaurant Niven. 3,5 jaar zijn we nu open. Begonnen in mei, 3,5 jaar geleden. En ja, dat was eigenlijk best wel gelijk een groot succes. November die ster weer teruggekregen. We mochten weer meedoen met de Allianz. Talent van het jaar geworden met Jan Verlissemse Gomeo. En toen is bij ons hier eigenlijk ook een beetje de crisis begonnen. En toen heb ik er echt wel een beetje hard over nagedacht. Om ja, gewoon dingen eens een keer wat anders te gaan doen. En toen zijn wij eigenlijk begonnen ook met Groupon. Februari vorig jaar. Dan gaan die prijzen gaan omlaag. Was voor mij eigenlijk, heel veel mensen denken, ja, hoe kan dat nou? Was voor mij niet zo'n groot probleem. Omdat wij werken al heel veel met groenten. Echt, en we zijn er eigenlijk steeds meer op doorgegaan, gaan filosoferen gewoon op de groenten. Dus echt gaan denken van, nou, we gaan een vegetarisch gerecht maken en daarbij doen we coquilles of spek of gamba's of haringkuit of stoofvlees. Ja, en dan ben je bezig om te zorgen dat dat menu zo leuk mogelijk wordt. Ik vind het leuk om heel veel kleine gerechtjes te geven. Ja, en dat is ja, voor ons heel erg goed uitgepakt met Groupon. We hebben in de eerste sessie verkochten we 4.500 couvert. En in de tweede sessie bijna 5.000 couvert. En dan doe je binnen anderhalf jaar 9.500 couvert. Ja, je moet gewoon wat creatiever zijn. Vroeger gaf je bij Vriendiezen misschien een brownie en nu doe je bijvoorbeeld broodpudding. Dus je zorgt echt dat je bezig bent om je afvalverwerking gewoon heel erg goed te houden. Dus niet alleen maar denken van, nou, ik gooi alle kleine stukjes vis weg. Maak daar of een kroketje van of een bitterballetje van. Het kan makkelijk. Ja, in het begin veel kritiek natuurlijk van collega's. Ook van collega's binnen de Allianz of binnen de sterrenrestaurants. Ja, om nou te zeggen dat ik de markt kapot heb gemaakt. Nou, ik denk nou niet echt dat dat het geval is. Ik denk dat 10 jaar geleden toen de restaurantweek begon, dat het toen al begonnen is. En dat Groupon eigenlijk een logisch gevolg daarvan is. Dus ik denk dat er nu een stuk of 10, 11 zijn geweest. Restaurateurs die mee hebben gedaan met Groupon. We moeten overleven deze tijden. We moeten zorgen dat onze tenten blijven draaien. Dat het personeel betaald wordt. Ik heb geen financier die zegt van, nou doe maar en we zien wel waar het schip strandt. Ik moet echt gewoon zorgen dat mijn zaak draait en ik moet alles afbetalen. En dat gaat hartstikke goed eigenlijk. Ja, ik ben niet de beste kok van Nederland en waarschijnlijk zijn er betere koks zonder Michelin. Kijk, dat kan me allemaal niet zo goed veel schelen. Het enige is wel dat ik vind dat wij heel erg goed zijn in onszelf op de kaart te zetten. En lekker eten presenteren en goed eten, juiste kwaliteit. Maar om te zorgen dat mensen in je restaurant komen, kan je niet alleen maar blijven staan hier zo en lekker gaan koken. En dan denken de mensen komen vanzelf wel. Die tijd is gewoon helemaal voorbij. Je moet gewoon zorgen dat je op sociale media actief bent. Facebook, Twitter. Ik vind gewoon dat wij gewoon aan mensen moeten laten zien wat we kunnen, wat we aan het doen zijn. Om te zorgen dat de mensen in ons restaurant zijn. Want het restaurant is ook beleving. En dat is niet alleen het eten, maar dat is ook de bediening. Dat is ook de muziek die gedraaid wordt. Dat is ook de gezelligheid qua hoe een restaurant in elkaar zit. Dat heeft met heel veel dingen te maken. En niet alleen het eten. Ik denk dat heel veel mensen het met me eens zullen zijn dat bijvoorbeeld Noma heel goed restaurant is. Echt een heel goed restaurant. Of dat het beste restaurant is van de wereld, dat weten we niet. Maar zijn marketing is ijzersterk. Zijn verhaal wat hij over zijn visie heeft, over het koken, zijn verhaal over wat hij naar buiten brengt. Ja, dat zo goed heeft niemand anders het nog gepresteerd. En ja, ik denk dat dat wel deze tijd is. Dus we zullen daar naartoe moeten gaan om te zorgen dat onze restaurants gevuld blijven. Ik had natuurlijk bij de Bokkendoorns gewerkt. Ik heb bij de Libreien hebben we gewerkt.
En met die filosofie ga je ook naar je eigen zaak toe. Dus dan ga je ook denken, ah, ik moet de zeven amuses, ik moet mijn eigen brood zelf bakken. Ik moet hard werken, 7 uur opstaan, visboer, naar de groothandel. Je eigen groentes ophalen in het Westland. Zorg dat je alles onder controle had. En dan om 12 uur was het klaar. En dan ging je nog nadrinken en dan kwamen er nog vrienden. En dan liep je 3 uur 's nachts naar boven. Ja, dat is maar voor zo weinig mensen weggelegd. Er zijn te veel patron-cuisiniers die denken dat ze evenveel geld kunnen uitgeven als hun gasten. En ik denk dat dat fout is. Want wij werken keihard, maar we moeten wel eens gaan kijken. Als wij een euro willen uitgeven, moeten we 3 euro verdienen. En nou, dat is nog vrij moeilijk. Want in de horeca wordt niet meer in deze tijden zoveel geld verdiend. Wij moeten echt zorgen dat we alle eindjes aan elkaar knopen. Ja, en heel veel mensen zeggen, ja, we moeten de crisis overleven. Maar ja, ik denk dat er niet veel gaat veranderen. Ook als de mensen wel weer geld hebben. Gaan mensen dan wel weer 100 euro uitgeven voor 4 gangen menu? Gaan ze dan wel weer flessen wijn drinken van 5, 6, 700 euro? Wat 6, 7 keer over de kop is gegaan? Ik denk het niet. We hebben vrienden die bij KPMG werken, krijgen echt een goed salaris. Echt flink gestudeerd. Maar die hebben geen zin om 300, 400 euro per persoon uit te geven in een sterrenrestaurant. Die gaan liever zaken eten zoals bijvoorbeeld Jamie van der Heijen. Of die gaan liever naar een Gebroeders Hartering in Amsterdam of Rijssel. Dan weten ze, we eten goed, we zitten vol, we hoeven niet te lang te zitten. Want ja, dat is, ja, soms ga je bij restaurants aan tafel om 7 uur en dan krijg je om 2 uur 's nachts de koffie. Ja, dat, daar word je natuurlijk niet vrolijk van. Ik denk dat, de tijd van we doen dinsdag de deuren open en om 6 uur de telefoon weer op te horen dat mensen kunnen gaan bellen. Dat die niet meer terugkomen en dat je dan toch vol zit. Wij moeten zo erg bezig blijven met onze marketing, met onze gasten, met te zorgen dat mensen bij jou willen eten. En dat, daar zijn wij heel erg mee bezig. En ik denk als je nu niet instapt met het sociale media gebeuren en ook steeds je gasten waarderen, dan ben je over, ja, echt over 3, 4, 5 jaar ben je gewoon veel te laat. Dan ben je echt, dan hoor je er gewoon niet meer bij. Ik denk dat er zeker wel wat gaat veranderen. Misschien hebben we wel te veel sterrenzaken in Nederland. Vroeger had je per provincie had je er 1 of 2. En dan, ja, dan gingen ook de bedrijven gingen erheen en de particulieren als ze echt wat te vieren hadden. En nu hier zo. Ja, ik zit natuurlijk, Mario zit er vlakbij, de Zwettul. We hebben meneer Savelberg. We hebben nog andere goede restaurants hier zo in de buurt, zoals Paul van Waarden, Villa La Rouge. We hebben Callas, de Seinpost. Ja, het zijn allemaal gewoon stuk voor stuk hele goede zaken. Ja, en je moet je onderscheiden. Als ik overnieuw zou moeten beginnen, dan zou ik denk ik, ja, ik vind de type zaken van Robluçon vind ik geweldig. Dat is die keuken in het midden, daar een bar omheen. En mensen aan de bar kunnen zitten. En daaromheen nog wat hoge tafels met de barkrukken. Ongedwongen sfeer. Lekkere gerechten. Maar ook niet meer denken van, nou, dan ga ik 4, 5, 17 handelingen om een bord doen. Dat is gewoon de smaak zo belangrijk. Ja, en we komen er echt niet onderuit. We kunnen niet meer 4 gangen voor 100 euro vragen. Er kunnen nog maar een paar zaken in Nederland, waarvan Oudsluis en de Libreien 1 en 2 zijn. En daar houdt het gewoon bij op. En ik vind dat de prijskwaliteit is zo belangrijk. Ik zelf eet heel erg graag in Amsterdam bij Le Garage. En dan kan iedereen zeggen, ja, Popiopi tent. Nou, dat is dus wel verdomd knap dat hij het al Popiopi 25 jaar volhoudt. Zodat hij bijna elke dag vol zit. Nog steeds in de media heel erg goed gaat. En dat zijn kwaliteit van zijn eten ook nog steeds uitstekend is. En ik vind dat echt een voorbeeld, ook voor de jonge koks, om zo je zaak te hebben. Ja, geweldig als je binnenkomt daar bij de bar, daar staan daar wat hapjes. Kan je zelf pakken. Je gaat lekker aan tafel zitten. Iedereen zit
hutje-mutje. Wat krijg je? Je creëert gesprek. Dus als je met z'n tweeën bent en je hebt wat weinig te bepraten, wat wij niet zo vaak hebben, maar dan creëer je gezelligheid om je heen. En ik vind dat Le Garage daar een erg goed voorbeeld van is.